het gehoord, hè? Ja. En die moet zo, hè? Een nieuwe match, want hij is helaas anders ontvallen. En een nieuwe maas wat je hunk, zie we op zoek. Ja. Ja, we hebben het zo druk. Ja, wieso? Ja, we hebben het hartstikke druk. Ik heb er maar bovenop en best gesprongen. Ja, dat is Denk je nou maar gewoon. Ja, daar heb ik nog steeds leed van. We waren aan het trainen, Sheila, want die haaien van vorig jaar, de wedstrijd wel, hè. We waren dus aan het trainen, hè. En bij ons dagstraf. Ja. En die springt erin. Ik schrok, want ik dacht dat er een haai wel bij me, maar dat was Mitch. En Pam, die springt erin, die wil me redden. Bovenop hem. Bovenop Ja. Mitch. Die is afgedreven naar de sluizen. Niet meer druk. Nu dat er misschien met gejuich met is gegaan voor altijd en niet meer met ons. Maar ik weet het niet, hè. Maar gewoon verzoeken naar een nieuwe. De loer. We hebben een artikeltje gemaakt, ik kan ze niet rustig weer eens nalezen, zet er allemaal in. Maar wil zich auditie doen? Was zou dit ze doen? Ich kann nicht schwimmen. Oh, ja, maar dat is geen probleem voor redden niet, ja. Een ongeluk schept altijd. Maar de kind school drijven. En daar is alles met gezag. Dus ik denk dat ze best wel een aanmerking zou Als kunnen ze komen. zo sterk kent, dan heb je het gehoord, hè. Ja. En die moet zo, hè.